Burn the Village. Waarom zou wie dat doen? Burn the Village. Waarom zou wie dat doen? Is het een soldaat die brand schat? Is het een baas die toont wie hier de baas is? Is het een maloot, gek op korte lontjes? Is het een dwaas die zijn nest verstoot? Burn the Village. Waarom zou wie dat doen? Een architect met allergie voor lelijkheid? Een kunstenaar die geen subsidie heeft gekregen? Of juist wel? Een clown getikt door de neoliberale mallenmolen met zijn motto: Let's play! Vreet maar, zwelg maar, koop maar, consumeer maar. Let's play! Oké, let's play! Met vuur! Burn the village! Fuck the system! En wat wordt de finale vlam? Een achterloze lucifer die de straat aansteekt als een sigaret. Een te snel uitgesproken woord dat vlam vat in een explosieve buurt. Een koffiebrander die zijn stad roostert. Een fikkie waarop vis gebakken wordt bij gebrek aan een keuken, een huis. De val van een precisiebom, de worp waarmee de dood geboren wordt. Of toch het meisje met de zwavelstokjes, die van armoede niets beters weet dan alles wat ze heeft nu te verstoken, opdat ze gloeiend sterven kan. Burn the village, feel the warmth. Burn the village, feel the warmth. Wie zou dat willen voelen? Wie wil zijn plek verbranden en zich warmen aan dat vuur voor de laatste keer? Burn the village, feel the warmth. Wie verbrandt zijn schepen met dat doel? Wie anders dan wie er niet kan wonen? Wie anders dan wie nieuw beginnen wil, omdat de stad niet voor je werkt? Jou niet wil, te kil, je uitspuugt, brandt haar plat, zodat jij tenminste één keer iets van warmte voelt. Burn the village, feel the warmth. Wie anders dan wie opnieuw, opnieuw, opnieuw wil leven, leven, leven. Burn the village, feel the warmth. Voel de warmte voor de eerste keer die gelijk de laatste is. En wie weet of op die ashoop nog iets nieuws ontstaat. A phoenix from the flame, een vogel uit die fik. Burn the village, feel the warmth, want een stad hoort warm te zijn. Oh.